Ja, alle omstandigheden die binnen onwijzig om daar een mooie dij van te maken. Nou ben eerst de hutdravers dus onder beurt. Die had dus hieronder al perfect hutdravers waar. En dan staat om kwartier voor zo'n de eerste kuier dus. En dan kan het evenement eindpas echt losbarsten als ik die grote groep, die massa vertrekken zult. Nou, de omstandigheden zijn ideaal. We gaan aan zijn los hier in die oude zon. Maar de 5e editie van de Slachten 2016. Ja, je volg je dat al hier bij Omroep Friesland. Wiedwaardig omtinken voor die Slachtenmarathon editie 2016. Ja, hoe mooi is dit evenement? Ah, dit is super. Het is een beetje de ziel van Friesland, hè, zou ze zijn. Dat voel ik dat ik. Van het noorden naar het zuiden en maar dit prachtige waar. Friesland is gewoon prachtig. Ja, fantastisch om mooi te doen. Meneer, ben je er klaar voor? Ja, helemaal. Ja, nu nog even wachten, hè, want het is nog heel erg druk voor de toilet helaas. Ja, dat moet ook gebeuren. Dat loopt een beetje vervelend natuurlijk, zoals je begrijpt. Maar ik ben er klaar voor, mooi weer. Erik, nummer 1 staat erop. Erik, hoe belangrijk is deze slachter voor jou? Nou ja, heel belangrijk, want anders stond ik hier vandaag natuurlijk niet. Ik probeer vandaag mijn titel te verdedigen, dus dat is het doel voor vandaag. Ja, daar gaan ze. We zijn los met de 5e editie van de Slachten, editie 2016. En daar gaan ze dus heen, al die dravers. Maar eens eventjes jaren bij Andor Faber, hoe dat eruit ziet. Andor, is dat daar een beeld van schetsen? Ja, een imponerend gezicht dat al die mensen die rennen op hun staf en steen ijs op het plak dat de mensen naar daar rennen. Ja, dat is mooi om te zien. Elsen die gaat voort. Elsen die komt dus uit die pleats zat Koos Wieling, dat krijgt ik al schetste. En dat is een heel aardig gezicht dat die 1800 mensen, 1800 dravers er voortendaallijks met z'n allen uitkomen. Hier het 9 man de zonderliering, zoek even achterom. Werkgroepje van Fjouwer, dat gaat als ware grut. Dan 3 man. Ja, en dat hele veld, die 1800 Mali en Frali, dat luidt al heel veel uur record. Nou, wij staan klaar voor de start. Het is een paar minuten na de starttijd. We wachten in duur nog eventjes voordat we echt los kunnen. Fjouwer, 3, 2, 1. Hey! En we zijn los. Succes, hè? Dank u wel, succes ik.